Ciao, vroeger op in Wetter dan natuurlijk Cape Minecraft gaan niet hebben, jongen. Die ze oorlog lid zat dan wat wil ik het zelf aan Irak wat ze naar Giet liggen, maar mars, maar mars, maar mars, maar mars, maar daar. Kie en achter gaan nu het mooie jong lichaam 500 subscriber in ze was ook gedood. En achter nu aan die nog eens verstaan is dat special. אבל עדיין ממש היה חשוב לי להגיד לכם תודה על התמיכה מההתחלה ועד הסוף גם אם אתם ותיקים וגם אם אתם חדשים תודה זהו שבוע נעים ביי.